...2019 is een bijzonder spannend jaar voor Renault, want zowel de Clio als de Captur worden vervangen. Twee van de belangrijkste auto's van het merk, zowel in Europa als de rest van de wereld. De Clio hebben we intussen gezien en zelfs gereden. Nu is het tijd voor de Captur. Even een klein stukje historie. De Captur kwam in 2013 op de markt, de eerste generatie. En dat was toen ja, een beetje een pionier in zijn soort, niet helemaal. Er was één andere concurrent, zegt Renault zelf. Intussen zijn er meer dan 20 concurrenten. Nou, dat aantal wil ik me niet op vastpinnen, want dat is een beetje afhankelijk van hoe je het segment definieert. Maar feit is dat er heel veel auto's in het compacte crossover segment zijn. Toch is die Captur tot op de dag van vandaag, en dan heb ik het over de eerste generatie, gewoon echt een van de maatgevers, een van de toonaangevers. Dat zie je alleen maar aan de verkoopcijfers. Nog steeds is het een van de beste verkochte compacte crossovers, zowel in Nederland als de rest van de wereld. Renault verkocht in totaal 1,2 miljoen in 70 landen. Nou, dit is dan de nieuwe. En zoals de Fransen zo mooi zeggen, never change a winning team. Nou, net als bij de Clio zie je ook dat de auto hier eigenlijk bijna hetzelfde gebleven is. Als je zo kijkt, moet je echt goed kijken, is dit nou echt de nieuwe Captur? Toch is hij dat. Er is niet één onderdeel letterlijk overgenomen. Alles nieuw aan de auto. Nou, loop even met me mee, dan kijken we even wat er allemaal vernieuwd is. Dus zoals het altijd in de wereld gaat, alles moet steeds maar groter. Zo ook de nieuwe Captur. Nou, de wielbasis is met 33 mm toegenomen. Dat betekent sowieso meer interieurruimte. Dat zien we zo dadelijk. Hij is ook breder geworden, 19 mm en een stukje hoger. Dus ja, veel meer auto's zouden moeten staan, optisch in elk geval. Nou, dat zie je aan de voorkant ook. Hij is breder geworden. De grill zie je dat in. Die is wat meer, ja, heeft wat meer body gekregen. Nou, die typische LED-koplampen hier, dat geeft dat Renault, maar ook dat Captur-gezicht, wat je ook aan de achterkant terug ziet. Nou, loop even mee naar achteren dan. Dit is ook grappig overigens tussendoor. Deze luchtinlaten die gaan door via de wielen naar buiten. Dat zou dan een betere aerodynamiek en dus een lager verbruik moeten geven. En dan hier aan de achterkant zie je een beetje hetzelfde terug. Hè? Dus die naar binnen grijpen, de klauwen. Ik vind het krap, scharen en dan maken we van wat je wilt. En als we toch aan de achterkant zijn beland, dat is een heel apart detail. Nou ja, apart detail, wel bijzonder. 536 liter als die open zou gaan, dat doet hij dus niet. Maar goed, 536 liter van kofferruimte. En moet je je voorstellen, als dat je niks zegt, C-segment, één klasse hoger dus, zit je zo gemiddeld rond de 400 liter. Dit is 536, heel groot dus. Een van de sterke punten van de Captur is altijd geweest, volgens Renault zelf, maar goed, ja, Omo zit er in de wet. Hij is altijd erg divers te personificeren geweest. Nou, dat gaat hier ook door. Hij is totaal, combineren het uiterlijk alleen al in 90 verschillende kleurcombinaties, 18 verschillende interieurcombinaties. En wat nieuw is op de Captur, dat zie je op deze overigens niet, maar het komt wel, er komt ook een dakrail beschikbaar. Ja, 90 exterieurcombinaties zeggen ze bij Renault. Dat hebben ze even gedemonstreerd op dit bord. Dat zijn er 9, dat zijn er 10. Ja, 10 keer 9 zijn er 9. Dat kan ik ook uitrekenen. Maar hey, voor de oplettende kijker, en ik ben een oplettende kijker, ik heb mijn eigen favoriete combinatie uitgekozen, deze. Maar die staat ook hier. En als je goed kijkt, zie jij de verschillen tussen deze en deze? Ze zijn er allemaal 2 keer op, dus zijn er geen 90, maar 45. Eigenlijk is dit de perfecte merchandise. Dit is het Renault Captur Memory spel. Ja, van binnen is natuurlijk een hoop meer veranderd. Het mag ook wel na 6 jaar moet het heel nieuw worden. Nou, van Renault staat hier een 10-inch voor de duurdere versies. Een digitale klokken staan er voor mijn neus hier. Die je, afhankelijk van de instellingen die je hebt, dus anders worden. Dus sportief of comfortabel, noem maar op. Naast mij, ja, hallo Renault, een groot staand scherm wat een beetje naar de bestuurder toegedraaid is. Wat ook helemaal te personificeren is, alweer dat mooie woord. Met wel wat fysieke knoppen hier eronder dan weer. En draaiknoppen. Nou, dit is ook wel bijzonder. Dit zag je in de Clio ook al. Dat, ja, een soort schiereiland, een presqu'île zeggen de Fransen dan. Met een heel mooi gestileerde pook erop. Hieronder inductie mogelijk, laadmogelijkheden. Heel veel opbergvakken. Ook de lader is gebleven natuurlijk. Ook daar never change a winning team. En voor de rest hier heel veel panelen die in allerlei kleuren te kiezen zijn. En natuurlijk heel belangrijk in deze tijden, heel veel aansluitmogelijkheden. 2 USB voor, een klassieke 12 volt, een AUX voor het analoge spul. En achterin nog eens een keertje 2 USB voor de kinderen met al hun games en apparaatjes. Belangrijker misschien wel hoe ik zit. Nou,
Ik heb een glazen dak, maar desalniettemin zit ik behoorlijk ruim. En misschien nog wel interessanter natuurlijk met die veel meer lengte van de auto, veel meer binnenruimte. Hoe zit ik achter mezelf? Ja, en achterin, moet je eens kijken, ik geef toe, dat is voor een compacte crossover heel behoorlijk. Hoofdruimte is gewoon netjes, de beenruimte is echt fors. En als je zegt van wat een flauwekul, dat heb ik helemaal niet nodig, maar ik heb wel een enorme hutkoffer. Heel simpel. Dan zit je lekker krap en wel een enorme hutkoffer. Zo simpel is het. Ja, en onder de motorkap natuurlijk ook niet geheel onbelangrijk. Dit is een 1.3, maar daar begint het niet mee. Er is een 1 liter, komt er een 3-cilinder. Die is met 100 pk en een handgeschakelde 5-bak. Komt er ook als LPG. Wil je wat meer, dan ga je naar deze. Dat is een 4-cilinder 1.3. Die komt met 130 pk en met 155 pk. Die 130 pk heb je naar keuze met handgeschakelde 6-bak of 7-traps automaat. Die 155 pk is altijd automaat. En dan komen er waarschijnlijk, sowieso diesels, maar of ze naar Nederland komen ze helemaal zeker met 95 pk of 105 pk. En meer interessant voor Nederland, in de loop van volgend jaar komt er ook een plug-in hybride versie. Een precieze datum kan ik je helaas nog niet geven, maar de nieuwe Renault Captur komt in elk geval na de zomer naar ons land.